maken nummers die ook wel een beetje soms een maatschappelijke inslag hebben, zeg maar. Dus bijvoorbeeld zoals Pech, dat gaat over de pechgeneratie. Maar we willen het ook wel luchtig houden, dus we willen ook wel gewoon wat feestelijkere muziek neerzetten, maar dan wel met wat maatschappelijke ondertoon. Maar op een gegeven moment hebben we eigenlijk zo gehad van ja, we spreken onderling met z'n allen toch plat, zeg maar. Dus waarom zou het niet leuk zijn om ook in het plat nummers te gaan schrijven en maken en toch de taal die ze al die hele leven spreekt eigenlijk. Dus, het is inderdaad wel echt een beetje een mengelmoesje van alles en nog en dat doen we wel ook bewust. Dus we laten bewust iedereen in zijn eigen dialect de nummers maken, zeg maar, zodat het ook een beetje een mix wordt. En we willen juist niet te streng vasthouden aan een bepaald dialect, om juist ook te zorgen van dit is wie weer het zelf ook spreken. Dus we willen ook die nummers, dat iedereen zich vrij voelt om zijn eigen dialect te kiezen. Ja, ik denk wel dat we ook vooral anderen willen inspireren om toch als ze het Limburgs spreken het op te pakken en dat ook te gebruiken in die eigen muziek. Om toch eigenlijk meer te doen met de taal die ze al die hele leven spreken. Ja.